kabinet Schoof presenteert zich aan Nederland. Maar aan die bordesscène gaat een lange en ingewikkelde formatie vooraf. Met de VVD, BBB, NSC en PVV. Dat zijn stevige onderhandelingen en die staan soms op scherp. Dat is ook goed. De formatie lijkt te mislukken als NSC-leider Omtzigt wegloopt, maar hij besluit terug te komen. Heeft u er nog wel vertrouwen in, die andere 3 gesprekspartners? Ik heb vertrouwen in het werk dat deze informateur doet. Het onderlinge vertrouwen is niet groot, maar ze komen eruit. Ze presenteren een hoofdlijnenakkoord. En de zon gaat weer schijnen in Nederland. Het wordt het meest rechtse kabinet in jaren, aangevoerd door de partijloze ex-coördinator terrorismebestrijding, Dick Schoof. Hij is heel erg goed in verbinden, de boel bij elkaar houden. Maar al tijdens het eerste debat van de regeringsverklaring heeft de kersverse premier het moeilijk. Niet zozeer met de oppositie, maar met PVV-leider Wilders. Ik bepaal echt zelf mijn eigen woorden. Ja, dat was een slappe hap. Heeft u wel spijt van het premierschap? Nee, natuurlijk niet. Het kabinet gaat aan de slag, maar probleemloos gaat dat niet. Zo roept asielminister Faber te vroeg dat het goed komt met de noodwet, die volgens het kabinet nodig is om de asielproblemen aan te pakken. Wanneer is die af? Hij is af. Ik ben altijd erg enthousiast. Het is nog niet helemaal af. Uiteindelijk lukt het niet. Er komt een asielpakket zonder noodwet. En het is niet de enige hobbel. NSC-staatssecretaris Itzinga stapt op omdat hij zijn beleggingsportefeuille niet openbaar wil maken. En niet veel later vertrekt een tweede NSC-staatssecretaris, Nora Atjabar. Dit keer vanwege de sfeer in het kabinet. De toon en de inhoud van het debat, zoals dat ook afgelopen week is gevoerd, is in strijd met mijn persoonlijke waarden en integriteit. Het kabinet staat voor een grote opgave. Zoals de stikstofcrisis, de steun voor Oekraïne en wel of niet bezuinigen. Maar steeds weer wordt duidelijk dat het onderlinge vertrouwen ver te zoeken is. Moet ook de premier toegeven. Als ik dat bij elkaar optel, dan baal ik ervan, omdat dat niet bijdraagt aan een klimaat waarin je met elkaar bezig bent om problemen op te lossen en elkaar af en toe ook wat gunt. Maar enkele weken geleden zorgden lintjes voor vrijwilligers die vluchtelingen helpen voor problemen. Net als een nachtelijk overleg over de voorjaarsnota. Ons geduld is nu op. Uiteindelijk valt het kabinet over het 10-puntenplan van Geert Wilders. Hij wil de coalitiepartijen dwingen hierin mee te gaan, anders Dan zijn wij weg. En dat gebeurde ook, want hier bleken de 4 partijen niet meer tot een compromis te kunnen komen.